Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Wat een Vak. Iedere week draai ik mee met bevlogen vakmensen om te kijken wie zijn ze, wat houdt hun werk in en waar komt nou die passie vandaan. En vandaag zijn we hier bij de Tweede Kamer. Ik draai mee met Femke Wiersma uit Holwerd om te kijken wat zij hier doet bij de Boer-Burgerbeweging. Hey Carina, welkom. Dankjewel. Welkom in de Tweede Kamer. Potverdikkie hé, dus Ja. dit is jouw werkplek. Dit is mijn werkplek. Ga je me rondleiden vandaag? Ja, en jullie hebben echt geluk, want de Tweede Kamer die wordt straks verbouwd. Ja. Dus dit is de laatste week en dan gaat hij sowieso voor 5 jaar gaat hij dicht. Dus reken maar met overheidsprojecten, reken maar 10 jaar. 10 jaar. Dus jullie kunnen hier nu nog even kijken naar Wauw, ja. waar het hart van de democratie zich bevindt. Ja, hoe lang werk je hier nou? Ja, ik ben hier in juni begonnen. Ja, vorige maand. Jeetje, Mina. Ja. Prachtig. En BBB zit sinds maart, sinds de verkiezingen in de Kamer. In de Kamer, met 1 zetel. Met 1 zetel, ja. En als het 2 waren geweest, dan had jij hier ook gezeten. Was ik hier ook geweest en dan als Kamerlid. Ja. En nu als beleidsmedewerker. Maar weet je, we hebben ons doel bereikt. We zitten hier. Ja. Dus kom, ik ga jullie laten zien waar de fractie Ja, is. maar ik wil ook alles van jou weten. Sinds wanneer ben je eigenlijk politiek actief? Dat is eigenlijk nog niet zo heel lang. In 2019 heeft Caroline mij gevraagd. Toen waren de plannen concreet om BBB op te richten. En ze heeft mij oktober 2019 gevraagd om aan te sluiten. En daar heb ik toen direct ja op gezegd. Ik ben toen bestuurder geworden. Geen twijfel? Nee, weet je, ik denk avontuur, nieuwe mensen leren kennen, weet je, dan ben ik altijd wel voor te porren. Maar goed, ik heb voorheen ook bij de gemeente gewerkt, gemeente Dongerendiel en Dantemediel destijds, als WMO-consulent. En ik weet wel dat mijn collega's daar altijd wel zeiden, vooral Els van der Sluis, een specifieke collega, jij moet echt de politiek ingaan. Ja? Ik zie jou nog wel eens als wethouder hier rondlopen of zo. Dus dat is het niet geworden. Ik ben beleidsmedewerker op de commissies Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit, Sociale Zaken en Werkgelegenheid, Economische Zaken en Klimaat en Defensie. Dat zijn zeg maar de commissies waarin bepaalde onderwerpen behandeld worden. En Daar weet je alles van. nou, ik doe mijn best om daar zoveel mogelijk van te weten. Ja. Dus Hoe neem je al die kennis tot je? ja, veel lezen en ook op werkbezoeken gaan. Hè. Dus we gaan ook veel het veld in. Je krijgt natuurlijk, als je een fractie hebt, dan word je ook uitgenodigd door heel veel partijen die hun verhaal aan jou kwijt willen. Maar daar kun je juist ook weer heel veel snel inhoudelijke kennis ophalen. Ja. Door echt ergens te gaan kijken. Weet je, dan speelt een beleidsdossier toch, wordt het wat levendig. Door echt het veld in te gaan. Want dat doe je ook vaak. Ja, we gaan vaak op maandag of vrijdag ook op werkbezoek. Dat zijn niet de vergaderdagen in de Kamer. Nee. Mooi dat jullie dat doen. Ja. Hey, waar komt nou al deze passie vandaan? Want jij bent gepassioneerd in je werk, dat is mij wel duidelijk. Ja, nou, weet je, ik ben sowieso wel iemand die heel gedreven is in wat ze doet. En onrecht, dat triggert mij heel erg. En ja, als ik het nu heb, ik heb de afgelopen jaren op landbouwgebied gewerkt voor een belangenorganisatie. En wat ik toen gezien heb ook, is bijvoorbeeld dat er recent in de stikstofwet zijn er doelen vastgesteld in een wet die niet haalbaar zijn. En dat gaat ten koste van onze boeren. En als je weet als overheid dat die doelen niet haalbaar zijn, hoe kun je dat dan in een wet vastleggen? Nou ja, daar zijn al die protesten nu ook om en ik vind dat onbegrijpelijk en ik wil heel graag mijn steentje bijdragen om dat soort dingen tegen te gaan. Want je weet nu al, we hebben een MOB van Johan Vollebroek, dat is een beetje een activistische organisatie. Ja, die gaat uiteindelijk de staat gewoon voor de rechter slepen als die doelen niet gehaald worden. Dus waarom formuleer je onhaalbare doelen in een wet? Ja, ik wil dat bestrijden en ja, in de belangenorganisatie hebben we daar onvoldoende invloed op uit kunnen oefenen. Ja. Dus dan zijn we nu in de politiek. Dus nu hier. Ja, en precies daarom zijn ze nu aan het protesteren op het Malieveld. Ja. Zullen we er een kijkje nemen? Ja, laten we gaan. Ja, gek. Oké. Nou ja, ik hoorde nou net met die bellen, dus ik denk ik wil wel even jaren.
Jou cijfer een dikke knuffel van mij. Ik bel je Zio nog wel even, oké? Dan mag dat maar even stezen. De boeren die komen hier vandaag eigenlijk, het gaat ook een beetje over stikstofbeleid, waar recent weer allemaal rapporten over zijn uitgekomen. Maar eigenlijk zijn de boeren hier voor hun bestaansrecht. En daarvoor laten zij zich hier vandaag zien op het Malieveld. En laat jij je dus ook zien? En ik ook, ja natuurlijk. Ja. Dus dat hoort ook bij je functie. Wij zijn de boer-burgerbeweging. Ik denk dat wij vanuit primair, dat onze achterban ook wel wat agrarisch georiënteerd is. Dat breidt zich nu wel in rap tempo heel erg uit. Maar dit is wel onze eerste basis. En natuurlijk, dit gaat ons ook echt aan het hart. Ja, dat begrijp ik, ja. Hey, en je zegt dat is eigenlijk de basis, maar het breidt zich uit naar wat dan? Wat je ziet is, nu wij in de Kamer zitten, is dat gewoon heel veel mensen het nuchtere geluid van BBB, het eerlijke geluid. Je ziet ook heel veel met alles wat er gebeurd is, ook met de kinderopvangtoeslagaffaire. Maar er wordt zoveel gelogen dat mensen gewoon echt toe zijn aan een nieuwe bestuurscultuur met mensen waarmee ze zich ook kunnen identificeren en die ze ook echt nog kunnen geloven. Ja. Dus ik denk dat heel veel mensen die aanvankelijk BBB niet kenden, we staan nu op 5 zetels gepeild, dus dat zegt wel iets. Wow, als er nu opnieuw verkiezingen zouden komen, dan zit jij dus in de Kamer. Dan ben ik Kamerlid. Vind je dat niet gek? Nee, helemaal niet. Want weet je, we hebben er altijd in geloofd. Ik heb er ook altijd in geloofd. En die eerste zetel, vanuit het niks naar 1, die is het moeilijkst. En nu hebben we gewoon podium, nu hebben we exposure. De media die luistert naar ons. Ja. Dus nu, nu hoeven we alleen maar ons verhaal verder uit te bouwen en te laten zien waar we voor staan. En ik weet zeker dat heel veel mensen daarin geloven. Ja, ik denk ook dat Caroline ook een hele leuke is om op nummer 1 te hebben. Want zij is zo down to earth, ze is zo nuchter en ze is heel geloofwaardig. Ja. En ik vind het eigenlijk wel jammer dat jullie niet 2 zetels hadden gekregen, want dan was jij er ook geweest. Ja. Dan waren jullie echt een gouden duo geweest. Ja, wij noemden ons duo Penotti zelf. Zij was 1, ik was 2 en zij is natuurlijk wat donker en ik ben weer een heel ander type en blond. Dus, Heb je veel bekendheid gekregen de laatste tijd? Nee, weet je, kijk, op zich heb ik natuurlijk al eerder iets meegemaakt waardoor ik enige bekendheid geniet. Ja, is dat eeuwig? Ja, dat blijft de rest van mijn leven nog wel aan me kleven, goed. Maar dat heb ik geaccepteerd. Dus ik denk, in de afgelopen jaren ben ik sowieso in de agrarische sector actief geweest in de belangenbehartiging. En daarin ook, ik schreef ook een column voor een agrarisch vrouwenvakblad. Dus wat dat betreft ben ik in die kringen, was ik altijd wel iemand die gekend is. Bekend, weet je, ik vind dat zo'n komen heel veel tractoren aan. Er komen even wat mooi herrieschoppers aan. Ja. Je zit nu in Hartje Den Haag. Ja. Onrecht is daar word je onrustig van. Heb je het gevoel dat er veel onrecht is of dat er veel onwaarheden zijn hier in Den Haag? Ja, absoluut. Maar volgens mij in de hele maatschappij. We leven echt in een maatschappij waar mensen vaak een mening vormen, terwijl ze eigenlijk inhoudelijk helemaal niet goed op de hoogte zijn. En waarin je ook ziet dat bepaalde groepen dan heel snel ook met zo'n mening meegaan. En dat is heel kwalijk. En dan noem ik maar een voorbeeld, dat gaat ook over de boeren. De boeren zijn milieuvervuilers. En terwijl boeren echt aan zulke hoge eisen voldoen, hebben de afgelopen jaren echt heel veel geïnvesteerd, juist om duurzaam te produceren. En we hebben het niet over een auto, we hebben het over onze voedselproducenten. Ja. Die produceren een eerste levensbehoefte. Naast zuurstof en water heb je voedsel nodig. Om te leven. Dat is de allerbelangrijkste sector die we hebben. En die worden zo weggezet in de media, maar ook in de maatschappij. Ja. Maar daar word ik heel verdrietig van. Ja, en boos. Ja, en boos. Ja. Zeker. Dat snap ik. En zou je nog minister willen worden? Ja, weet je, dan moet je gewoon zien hoe het gaat. Maar op dit moment ambieer ik dat niet. Nee, niet op dit moment. En als je nou wel een zetel krijgt en jij moet de Kamer in, jij mag de Kamer in,
Ja. Blijf je dan in Noordoost-Friesland wonen? Ik heb net in Holvert echt een fantastisch huis gerenoveerd. Een bouwval gekocht vorig jaar. Ja. We wonen daar nu net met een weilandje. Dus mijn dochter kan een pony aan huis hebben. En ja, dat huis dat gaat sowieso niet weg. Dus wat er ook gebeurt, ik blijf in ieder geval met één been altijd in Friesland. Ik vind het zo grandioos dat jij gewoon alleenstaande moeder bent. Inderdaad 4 kinderen hebt. En dat je het gewoon allemaal flikt. En afstand is geen belemmering. Jij ziet ook geen beren op de weg. Je doet het gewoon. En dat vind ik echt grandioos. Ja, weet je, ik denk als je iets wil, dan moet je het gewoon doen. En dat is ook iets. Ik ben zelf opgegroeid niet echt in een gezin waar heel veel kansen lagen, zeg maar. Mijn moeder was ook alleenstaande moeder, zat in de bijstand. En ik heb gaandeweg geleerd om meer out of the box te denken. Ja. En om te realiseren dat als je echt iets wil bereiken, dat het kan. Maar dat het gewoon wel een kwestie is van niet in onmogelijkheden denken, maar gewoon ervoor gaan. Ja. En dat je dan altijd ergens komt wat je gewoon ook meer brengt in het leven. En ik hoop ook dat aan andere jonge mensen mee te kunnen geven. Dit is mooi. Wanneer ben jij op je gelukkigst? Gewoon lekker thuis met mijn kinderen, familie, vrienden. En met elkaar zijn en dat het iedereen goed gaat. In Noordoost-Friesland. Zo mee? We moeten nog voorbereiden. Oh ja, sorry. Dankjewel. Geweldig, wat een vrouw. Met 2 voeten in de klei, maar ook gewoon hier in Den Haag. En dan weet weer ze haar weg te doorheen lopen, vinden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.